Mijn naam is Anneke Verhelst, gids voor Gidsenteam Zeeuws-Vlaanderen. Iedere week vertel ik u in het kort iets over de bijnamen van de inwoners in de kernen van West-Zeeuws-Vlaanderen. Vandaag gaan we naar Oostburg. De inwoners van Oostburg die worden windmakers genoemd. En die worden windmakers genoemd omdat ze vroeger nogal trots waren op hun stad en op hun dorp. Zo zeiden ze bijvoorbeeld dat ze heel trots waren omdat zij als eerste een kweekschool hadden. Een school waar meesters en juffen opgeleid worden. En dat ze als eerste een HBS hadden, een soort voortgezet onderwijs. En dat ze als eerste een technische school hadden. Maar daarvoor heten die Oostburgers ook al gewoon windmakers hoor. Dat was eigenlijk niet zoiets van de tijd dat er een kweekschool of een HBS was. En er was ook al een grapje. Er was een verzekeringsbank en die had op een heleboel huizen had hij een plaatje bevestigd waar de letters op stonden OBWM. De Oostburgenaren, die grappenmakers, zeiden dat het betekent Oostburgse windmakers. Maar in het echt betekent dat onderlinge brandwaarborgmaatschappij. Dat was het verhaal van de windmakers in Oostburg. Oostburg, windmakers. Trek je petten over je oren, maar zo dat je nog iets kan worden. In Oostburg, waar was je het daar? Dat is door die stam allemaal.